Onder regie van Albert van Dalsem een serie voorstellingen van het middeleeuwse mirakelspel Marieken van Nimwegen. Naar Nijmegen gekomen voor een bezoek aan de markt, hoopt Marieke te kunnen overnachten bij haar tante. Maar deze, een slechte vrouw, weigert haar onderdak. Van haar hulpeloosheid en haar eenzaamheid maakt de duivel gebruik om haar, nadat hij zich veranderd heeft in een jonge man, Moenen geheten, te verleiden. Wil u met meegaan en een nieuwe raad doen zonder wijzen? Al dat ge denken mocht of pijzen zal ik u leren, zo ik u eerst vertelde. Van goede, van juwelen, nog van gelden, zult u ook nimmer meer hebben gebrek. De duivel sleept Marieke mee naar Antwerpen, waar ze terechtkomt te midden van pretmakers en drinkenbroers en waar ze een lichtzinnige vrouw wordt. Moenenlief, en waard niet geometrie dat ik ons wist te zeggen in het klare. Hoeveel droppelen wiens er in een kanne waren? Door heimwee gekweld keert Marieke terug naar Nijmegen, juist op de dag dat daar een wagenspel wordt opgevoerd. Dit religieuze spel doet haar inzien dat ze 7 jaar met de duivel verkeerd heeft. Laat me met vrede en de vriend van mij fel en boos. Wee mij dat ik u ooit verkoos. Ai, Mie, bij Lucifer spelen. Als ze berouw gaat krijgen, dan ben ik haar kwijt. Ze moet dood. En nu, voordat ze berouw gaat krijgen. Maar hoe? Weet je wat? Ik neem haar mee, hoog de lucht aan. En dan laat ik haar te pletter vallen. Je gaat mee. Sleur haar naar boven en we gooien haar te pletter. Ieder jaar komt Marieken van Nijmegen weer in haar stad tot leven tijdens het Gebroeders van Limburg Festival in het laatste weekend van augustus. De rest van het jaar kijkt haar beeld onbevangen rond over de Nijmeegse markt, zich nog van geen kwaad bewust. No, me lo te bebe. No. Drag zo. No. Para te bebe. Vai bem. Bebe kuna. No, bebe kuna. Ita hobi bom papo. Bebe kuna, mai. Bebe kuna. Dale. Vai. Bebe, mai. Onso. Onso bokia. Bebe tanza. Ainda tem hobby. Bebe. Okay, bebe. Sini, dale, man. Não sou bem fiado de piada. Então ainda não se fica todo dia, então eu não vou perdonar. Então eu não poderia ser na minha hora perdonar. Não vou pedir comigo, não vou na cruz para ainda não. Pero pensei que você está mais tranquilo não. Pero just, please, pero cara, não é ainda não chance mais. Vou dar um sinal e final está na caminho. Não, eu não tenho mais sinal cara. Mas eu não tenho razão. E ainda não tempo. Jullie kijken natuurlijk maar.